Welkom terug bij de oude camperwereld. Mijn naam is Paul. Vandaag in onze reportage gaan we het hebben over deze Burster Delfin. En deze staat bij Comercial Caravaning in Madrid. Deze gaan we natuurlijk weer helemaal van binnen en van buiten bekijken. Deze Burster Lecio T680G Delfin kost €63.350 zoals die hier staat. Deze Burster staat op een Citroën basis, 2,2 liter multijet en heeft 140 pk. Het maximaal toegelaten gewicht is 3500 kilo. Hij is 6,93 meter lang, 2,32 meter breed en 2,92 meter hoog. Er is plaats voor 4 personen. Zoals u ziet, op het dak hebben we nog genoeg plaats voor zonnepanelen te kunnen plaatsen. Koplampen vinden we een hoop chroom. Het achterlicht heeft een modern ontwerp. En bovenaan vinden we een achteruitrijcamera. De spiegels bieden voldoende zicht voor achter. En het model is uitgerust met lichtmetalen velgen. Achter hebben we een hoge, maar redelijk smalle garage. Daar kunnen we eventueel wel een fiets in kwijt. Dat is 220 aansluiting. De garage is verwarmd. En er is een mooie LED-lamp. Via deze garagedeur kunnen we ook in de camper zelf komen. Hier aan de zijkant vinden we het compartiment van het cassettetoilet. De koelkast kan zijn warme lucht kwijt via deze 2 grote roosters. Dan kunnen we hier nog het water bijvullen. De ruiten zijn getint en dat geeft daarom binnenin de camper het gevoel dat je privé zit. Hier komen de warme gassen van de verwarming naar buiten. En in dit compartiment worden de gasflessen geplaatst. Uitgerust met een kerstsensor. En die kunnen één en naar een tweede gasfles geplaatst worden. En hier hebben we nog de aansluiting van 220 volt van buitenaf. Vind je dit soort video's nou interessant? Vergeet dan niet te abonneren. En een duimpje, dat waarderen we zeer. De cockpit is eenvoudig, maar functioneel. Er is voldoende opbergruimte. De bestuurdersdeur, daar kan de spiegels versteld worden en er zijn ook voldoende opbergvakken in de deur. Voor de rest boven de cabine is er heel veel opbergruimte, zeer mooi afgewerkt met hout. Ook bevindt zich een dakraam daarin. Uiteraard is dit dakraam te openen. Er zit ook verduisteringsgordijn in. Alsmede een vliegergordijn. De stoelen hebben een ontzettend mooi design, afwisselend met stof en leder. Ze laten zich ook makkelijk manoeuvreren. Het woongedeelte biedt ruim plaats aan 4 personen. En als je de cabinestoelen ook nog omdraait, is er plek voor 6 personen. En in het midden staat er nog een handige tafel die ingeklapt kan worden, maar ook alle richtingen uitbewogen kan worden. Aan de ene kant onder de bank, daar ligt de Truma verwarming in. Het heeft 4 uitgangen en is op basis van hete lucht. En aan de andere kant, daar bevindt zich de schoonwatertank.
Het hefbed laat zich bewegen door middel van deze sleutel, elektrisch op en neer. Die bevindt zich in de keuken. En als deze helemaal boven is, dan zie je niet eens dat er een bed is. Het bed is 2 meter bij 1,50. En door de 2 dakramen komt er heel veel buitenlicht binnen. Er is ook nog redelijk wat ruimte tussen het bed en het plafond. Achter in de camper bevindt zich het natte gedeelte. Het is ruim van opzet. Een grote moderne douche, ook weer met dakraam. En zoals je ziet sta ik binnen en kan me gewoon goed draaien en heb boven mij ook nog voldoende ruimte. Deurtjes laten zich ook makkelijk openen en sluiten. Voor de rest is er heel veel kastruimte. En in de badkamer vindt zich een mooie grote spiegel met ledlampen. Ruime wasbak. En onder de wasbak hebben we ook nog een kastje. Waar ook de toilethouder in zit. Voor de rest de deur achter naar de garage. En boven de deur naast de garage hebben we nog een enorme kast. Kunnen we heel veel spulletjes opbergen. Lekker diep. Goed voor de kleren. Sluit ook weer makkelijk door middel van drukknoppen. In de hoek van de badkamer daar bevinden zich de lichtknoppen van de verlichting binnen in de badkamer. Een 220 aansluiting en een knop om de waterpomp aan en uit te zetten. Voor de rest een standaard toilet. Via blauwe knop kunnen we deze doortrekken. Dit model heeft ook ambiente verlichting. Veelal te vinden onder randen. Boven de deur bevinden zich de controlepanelen. Een van de Truma verwarming en de andere is voor het uitlezen van de accu's en de watertanks. En daar kunnen we ook het hele systeem aan en uitschakelen als mede de waterpomp. In de keuken hebben we 2x een 220 aansluiting. Kastjes laten zich makkelijk openen en in een van de kastjes bevinden zich de kranen om het gas uit te schakelen. Softsluiting. En het loopt allemaal redelijk soepel. Boven de keuken hebben we nog 2 kasten, waar we onder andere bijvoorbeeld veel etenswaren kunnen opbergen. De deurtjes laten zich openen via een drukmechanisme. De schuifladers in de keuken gaan ook weer open via een drukmechanisme. Onder het keukenblok hebben we nog wat meer kastruimtes. En daar bevindt zich ook de groepenkast. Voor de rest zijn de tredes mooi afgewerkt met hout. Er bevindt zich onder de koelkast een lade die door middel van een drukknop dicht en open gaat. En boven de koelkast bevindt zich nog een kastje. Een grote koelkast met 140 liter inhoud en een behoorlijke vriezer. En er zijn genoeg roosters om de spulletjes koel op te kunnen bergen. Het is een de Ford koelkast. Nog een extra dakraam. De kamer kun je afsluiten via een handig systeem
Dat zijn deze schuifdeurtjes. Links bij de camperdeur de lichtknoppen, opbergvakken en waar de televisie komt te hangen aansluiting voor de televisie en een 220 stopcontact. En iets beneden een USB-poort. In de camper zelf genoeg plankjes waar ook USB-poorten te vinden zijn. Gordels bevinden zich aan beide zijden van de banken. En het raam laat zich makkelijk openen. En makkelijk sluiten. Voor de rest de standaard vliegengordijn en verduisteringsgordijn. Opbergvakken in de wanden en alles uitgerust met LED-lampen. Hartstikke bedankt voor het kijken naar deze video en hopelijk zien we jullie volgende week bij een volgende video terug.